Roger van Damme heeft zijn hart verloren aan Thailand. In dit programma laat hij ons kennismaken met de typische Thaise producten, de overheerlijke streetfood en de gerechten van lokale topchefs. Proef mee van de prachtige smaken, geuren en kleuren van culinair Thailand. Twintig jaar geleden kwam ik voor het eerst in Thailand. Ik werd helemaal meegesleept door de rijkdom aan kleuren en smaken die je hier vindt. En intussen heb ik ook zelf mogen koken in een paar van de beste hotels van Bangkok. Ik zit hier op de rooftop van Hotel 137 Pillars in het hartje van Bangkok. Bangkok ligt hier letterlijk en figuurlijk aan mijn voeten. En wij gaan Bangkok samen ontdekken. Bangkok is een stad van streetfood en authentieke marktjes. Je vindt er een overvloed aan verse kruiden, groenten en fruit. De laatste 10 jaar zijn er ook steeds meer grote shoppingmalls bijgekomen. Met een ongelooflijk aanbod aan Thaise producten en natuurlijk kijk ik eerst naar de desserts. Sticky rice, een van mijn favorieten. Nou, de kleefrijst wordt gekookt in kokosmelk met kokossuiker eraan toegevoegd. En dan krijg je die lekkere smaak. I love it. Arroy. Arroy. Arroy ka. Arroy ka. Kabun ka. Kabun ka. Kabun ka. Een van de belangrijke ingrediënten van sticky rice is kokossuiker. En hier op ongeveer 30 minuten buiten Bangkok wordt die gemaakt. Alles begint bij de bloem van de kokospalm. Maar om daarbij te komen moet je even klimmen. En je ziet, ik heb een hele mooie ladder. Die best wel stevig is, maar hoe stevig dat die is, dat weet ik zelf niet 100% zeker. Nou, en hier hangt nu die kokosbloem. En die kokosbloem, daar wordt het vocht van opgevangen en dat vocht wordt strek ingekookt. Er wordt een stukje afgesneden. En je ziet zelf als ik ga schudden, het sap wat uit de bloem naar beneden komt. Er zit eigenlijk best wel wat, het is eigenlijk bijna gewone siroop. Ik ga het een klein beetje uitgieten. En dan zie je eigenlijk het vocht wat ingekookt wordt tot eigenlijk kokossuiker. Het sap van de kokosbloem wordt ingekookt tot een siroop. En alles van die kokosboom die wordt eigenlijk gebruikt. De schil die gaan we nog eens gebruiken om onze oven op te stoken om een goede temperatuur te houden. Gewone suiker begint te karamelliseren op 160 graden, maar deze kokossiroop wordt verwarmd tot wel 200 graden. Het sap wordt ongeveer in 3 fases gekookt, totdat we eigenlijk een mooie stroop krijgen. En kijk, ik word al geroepen, want onze stroop is klaar. Voilà, daar gaat hij al. Het afkoken, de laatste keer, gebeurt ongeveer een 15-tal minuten. Want je mag hem ook niet te ver koken, want dan krijg je keiharde suiker. En dan wordt de ingedikte siroop afgekoeld en geklopt. En de beweging is eigenlijk net zoals bij chocolade. Hebben we nodig voor een mooie kristallisatie van de suiker. Als je het met de hand doet, ben je ongeveer een half uurtje bezig. Maar tegenwoordig hebben ze hier al een machine staan. Die ga ik er zo meteen inzetten. En dan is het binnen 5 minuutjes klaar. En dit zal een stuk gemakkelijker gaan. Voilà. Na het koud kloppen is de kokossuiker klaar. De lichtbruine zoete massa wordt met de hand verpakt en dan kan dit prachtige natuurproduct vertrekken naar de supermarkt. Daar heb ik het gezelschap gekregen van Yada, een experte op het gebied van Thaise eetcultuur. Ze weet alles over Thaise currykruiden als citroengas, galanga en turmeric.
Maar dan wordt onze aandacht getrokken door een heel andere geur. Of moet ik zeggen, stank. What I smell? What is this? This is durian. This is the kind of... that we consider is the kings of tropical fruit. This smell, you get it when it's very ripe, but when it's rich in the perfect ripe, it doesn't smell stinky like this. It's not oniony, it's like creamy. It's very fragrant, it's very like delicate for me. When it's perfectly the ripe, yeah, it's another perfume. Different. But it's tasting like egg. It's You are lucky, this is just in season. Oh, we are just in the season. Right, you are lucky. Okay, great. We kunnen ons geluk niet op. En ik weet niet of het iets met het durianseizoen te maken heeft, maar plotseling begint het personeel van de supermarkt spontaan te dansen. Nu, ja, helemaal spontaan is het misschien niet. Dat is gewoon superleuk. Dit doen ze 4 keer per dag en dat is eigenlijk gewoon om het personeel happy te houden. Dus ja, 4 keer per dag deze leuke muziek en iedereen is gelijk weer vrolijk. Iedereen lacht ook gewoon. Ja, dit maak je mee in Bangkok. Maar genoeg vrolijkheid. Ik wil wel eens zien waar de durian vandaan komt. Dus trek ik naar de provincie Chantaburi. Daar is een tuin die gedeeld wordt door verschillende boeren uit de buurt. Het staat er vol met fruitbomen en jawel, er groeit ook durian. Nou, ik sta hier naast de koninklijke vrucht van Thailand, de durian. Heel veel Thaien die zijn helemaal dol op deze vrucht. Ik zelf helemaal niet. Hij geeft een enorme sterke geur. Nou, en er zijn zelfs plaatsen waar bordjes staan dat ze verboden zijn om binnen te nemen. Ja, dit gewoon puur voor de stank. Toch vind je ze tijdens het seizoen zowat op elke markt. Hier op de beroemde Ortokormarkt in Bangkok bijvoorbeeld worden ze ter plaatse gesneden. De smaak van de durian is eigenlijk te onderscheiden in de kleur. Ze hebben hier eigenlijk 2 soorten. Je hebt de lichte kleur en de donkere kleur. Hoe donkerder dat ze zijn, hoe meer dat ze ruiken. En deze heeft al heel wat aroma. Deze is oké, maar toch voor mij blijven ze alle 2 stinken. De Thai eten durian meestal samen met een andere vrucht, de mangosteen. En ook die vind je in de publieke tuin van Chantaburi. Nou ja, iemand die denkt dat ik aan polstokspringen zou doen, die heeft het volledig mis. Want ik ga met deze stok een mangosteen van deze boom halen. Nou, die mangostenen die worden eigenlijk geplukt als ze zo echt een beetje rode bloesem hebben. Dan worden ze eraf gehaald en dan gaat hij nog 5 dagen op kleur komen. Nou, oké, daar gaat hij. Voor de eerste keer in mijn leven. Is toch leuk gevonden, hè? Ja! Nou, eens kijken waar onze verborgen schat zit. Nou, kijk aan. Dit is hem. Een mangosteen. En kijk eens, hier onderop heb je 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nou, dat wil zeggen dat er 6 partjes van binnen in zitten. Ik kan hem nu nog niet open doen, want we gaan deze 5 dagen laten liggen en dan gaat hij die mooie rode kleur krijgen. En ik kan jullie vertellen, in deze mangosteen zit zoveel vitamine C in als in 1 kist sinaasappels. Een rijpe mangosteen die vinden we natuurlijk op de Ortokormarkt, waar de verkoopster van haar fruitkraampje een waar kunstwerk heeft gemaakt. De schil gaan we eraf halen. Het is heel zoet. Het zit vol sap. De zaadjes, die moet je niet volledig opeten. Het lijkt wel een soort mandarijntje, maar dan wit. Maar zo lekker. Mm. Heb je eventjes een zwak moment of suiker nodig of vitamine nodig, neem een mangosteentje.
Wat verderop op de markt worden pomeloos gesneden. Die kennen we natuurlijk uit onze supermarkt, maar ze komen uit Thailand. Ja, en dit is ook weer zo'n product waar onze Thaise mensen heel erg trots op zijn. Het is een product van bij hun. Voornamelijk in het centrum van Thailand vind je de bomen waar de pomeloos aanhangen. Een van mijn favoriete gerechten in Thailand als starter is pomeloos salade. En dan dat pikante in die salade. Als je dat dan daartegen doet, dat verzacht dat pikante en dat heeft een mooie balans in het gerecht. Arroy di. Pomeloos salade is een klassieker uit de Thaise keuken. Maar in de Isaya Cooking Studio geeft chef Ian Kittichai er een heel eigen draai aan. Ian is als televisiechef in Thailand zo bekend als Jeroen Meus bij ons. En het is dan ook een hele eer dat hij tijd maakt om voor ons zijn versie van de pomeloos salade klaar te maken. Oké, Ian, what are we gonna make today? Today we're gonna do the pomeloos salad. It's one of the traditional Thai, royal Thai cuisine. You don't need a lot of ingredients? No, not at all. See, you actually can get all these ingredients. So I'm gonna go step by step. And okay, then we'll let you know what else is in here. So we have beautiful pomelo. It's more like a giant grapefruit. But here it's a little bit sour, bitter, lots of vitamin C as well, and then really refreshing. I think it's really great for summer or all year round. You even can blend this in the blender for morning juice as well. So it's really great vitamin C here. So now I have the pomelo, which is the good enough for two. Then we have fried shallot. Crispy onion. Yeah. I have toasted peanut, toasted coconut. So we're gonna put everything in. Then what we're gonna do, we're gonna make a dressing. So here we have roasted chili paste. Yes. It's like a tamarind juice. Yes. And then we have tamarind juice. Yes. You have lime, tamarind. So it's gonna be like a little sour. Sweet. Yeah. Fish sauce. Yes. Nou, we hebben verschillende soorten kwaliteiten. 5, 4, 3, 2, 1. Nou, het ligt voornamelijk aan de hoeveelheid vis en de hoeveelheid zout die ze gaan gebruiken. Meestal worden er twee delen vis gebruikt, één deel zout gebruikt. Ja, en dat gaat dan in die tank. Dat wordt dan eigenlijk gefermenteerd. Op het laatste wordt dan eigenlijk het vocht, wordt het extract, wordt eruit geperst. En dan bekom je eigenlijk hier deze nummer 1. De meest exclusieve vissaus die ze hier hebben. En waar gaat die vissaus dan naartoe? Ja, je had het wel kunnen raden, naar Japan. Ja, wat doe ik dan stiekem? Normaal gezien zit er meestal een hele scherpe smaak aan. Dit is echt zo puur, zo zuiver. Echt lekker. Dit is nu echt de allerlaatste stap. Vissaus klaar voor vertrek. So now I have the dressing. What we're gonna do? I think I need to add the a little bit more of palm sugar. You have coconut sugar. You have sugar cane sugar, and then you have palm sugar, which is more like from the palm tree. Well, I think one of the flavor from what you're cooking with palm sugar is more natural, and then also it kind of like really balance it out. So if you cook it with white sugar, it kind of like really more not sweet. Yeah, more sweet, not balanced. So in Thai food, you have sweet, sour, salty, and then spicy. I see here also this one. It's the kefir leaf. Kefir lime leaves. Yes, it's the best to use when they are fresh. Because of it got flavorful. So what we're gonna do, we're just gonna julienne it. So, you know, the ingredients here, as you can see, is really
not much at all. And then what we're gonna do, we're gonna put some of the leaves in here. Thank you. I'm gonna finish with the dressing. So this is the dish that we serve at our restaurant as well, but with the shrimp. So you can have it with shrimp, hard-boiled egg. Het is een geweldige ervaring om samen te kunnen werken met Ian. Zijn kennis van de Thaise keuken is enorm. Hij is de bescheidenheid zelf, maar zijn carrière is opmerkelijk. I've been working since I was a guest cooking with my mom. We have a green grocery at home, and then we have push cart with the curry. So my mom's selling the curry at night, and then we have the green grocery in the morning. So we're selling vegetables, fish, meat, anything you name it. Then I went to school, came back, and then my mom had 10 different kind of curries. So I go push the cart around the neighborhood until from 4 o'clock until 6 o'clock, until we sold out everything. So I repeat that every day for 355 days a year. And then I got a chance to go to London. I got a scholarship. I went there and then I started cooking. I was there 2 years and then went over to Australia. I completed my apprenticeship. I was there for 5 years. My family moved to Australia. And then I came back to Thailand, worked in a hotel for 11 years. And then I opened my first restaurant in New York City in 2003. So that's a short version of it. And then, so this is what we serve in the restaurant. We have the, toasted coconut, peanut to finish it with. You work a lot of, on the decoration? You know, you can do something traditional, great flavor. But of course, when it's arrived to the table, you don't know exactly what it's going to be. Thank you very much. Thank you. Khabun kap. Khabun kap. Wie Thailand zegt, zegt streetfood. Het lijkt wel of de Thai altijd en overal aan het eten zijn. Aan kleine stalletjes is alles te krijgen, van snacks tot volledige maaltijden. Hier op de bekende Ortokormarkt in Bangkok kun je niet alleen verse producten kopen, je kan er ook gewoon ter plaatse gaan eten. Wil je echt lokaal Thais eten, dan moet je op de Ortokormarkt zijn en hier lekker een keuze maken uit je gerechten. Ik heb hier 100 baht en voor die 100 baht ga ik lekker kunnen lunchen deze middag. Nou, ik ben redelijk bescheiden gebleven, want normaal gezien kun je je bord echt bomvol laten gooien. We hebben hier inktvis, spiering van varken in de tempura. Lekker crispy gebakken. En ik zie zelfs dat ik geld terugkrijg. Ik krijg nog 50 baht terug, dus ik heb nu voor 50 baht heb ik eten. Dus ongeveer 1,50 euro. Dan kan ik lekker aan tafel voor gaan zitten hier en dan kan ik lekker genieten. Rijst is een van de basisingrediënten in Azië. Hier op de markt kun je een simpel zakje rijst naar eigen smaak pimpen. Nou, iets wat eigenlijk mega populair is, is eigenlijk iets om bij die witte rijst te doen. Ze hebben hier verschillende soorten crumbles eigenlijk dat ze zelf maken. Van gedroogde garnalen met garnalenpasta, limoenblaadjes erdoor en natuurlijk chili, want ze zijn zeer pikant. Maar het geeft een enorme diepe smaak aan het geheel. Dus ik ga deze eens proberen. En wat doe je dan? Ja, je koopt op de markt voor 10 baht een beetje rijst. En dan ga je dat mengen met elkaar. En dan ga je dat opeten. Een immense smaakbom is dit geheel. These are many kinds of the products because some make from fish, some make from pork, and some make from prawn, like that. Normally Thai people dipping with the vegetables and mix with the rice, we eat together. De sausjes en crumbles kunnen soms erg pikant zijn. Dus is het een goed idee om even bij de verkoopster te checken naar de spiciness. The most spicy. The dipping is like this because it's the southern part of Thailand. Mocht je in Thailand toch verrast worden door een te pikant gerecht, dan is er één oplossing: kokosmelk drinken. Kokosmelk en kokosroom zijn basisproducten in de Thaise keuken en hier op de markt worden ze vers gemaakt. We hebben hier een zak en die zak, daar gaan we onze kokos in doen.
1 kilo. I heard. En dan gaan we er water bij doen. En dan hebben we hier een machine. En dan gaan we persen. Het eerste gedeelte wat er afkomt is dan de kokosroom. Dan gaan we nog een keertje persen. En dat gedeelte is dan eigenlijk de kokosmelk. Nou, wat kan er nu lekkerder zijn dan verse kokosroom? Zie. Ja, gewoon zalig. Puur natuur. En misschien leuk om te weten, kokosroom wordt hier eigenlijk vaak gebruikt ter vervanging als boter. Want er gaat een klein beetje kokosroom in de pan. Ze gaan het helemaal mooi uitbakken totdat eigenlijk olie tevoorschijn komt. Nou, en die olie die heeft een hele mooie smaak en verbrandt ook niet zo snel in de pan. Ook de Chinese keuken is doorgedrongen in Thailand. Dat zie je ook op de markt, waar deze meisjes onder leiding van hun grootmoeder dumplings maken en verkopen. Het deeg is eigenlijk gemaakt van rijstbloem. Er wordt wat water bij gedaan. Ja, en dan moet ik hem eigenlijk dicht doen. Maar je ziet, ondertussen hebben hun er al 5 of 6 gemaakt. En ik zelf. Nou, kijk, dit is mijn resultaat. En dit is het resultaat van hun. Dus ja, ik word goed verwend hier. Ja, je ziet hoe zorgzaam dat ze voor me zijn. Kapoen kap. Nou, je ziet, ik kan nog heel veel leren, hè. En ook 's avonds blijven ze in Bangkok gewoon lekker verder eten. Een van de hotspots voor streetfood is Chinatown. En daar trekken we vanavond naartoe. Met de boot over de Chao Phraya, de Koninklijke Rivier en dan verder met de tuk-tuk, het meest efficiënte vervoermiddel in het verkeer van Bangkok. In Chinatown krijg ik het gezelschap van Pan. Zij kent Bangkok op haar duimpje. In Chinatown, in nighttime, it's good for street food. It's like everything. You come here, you try seafood, and you try dry pork, and also you can see the light. Even maybe it's a little bit like in New York or something, but now you can come here in Bangkok and you see it. En Pen weet precies waar je mij in Chinatown heen moet brengen. Pen, I think one of my favorite places, Sweet Thyme. Yes. It's true? Yes. But I don't see whipped cream, I don't see chocolate, nothing. This is Chinese Thai. Chinese Thai? Yeah. It's not Thai. It's not Thai, this is Chinese Thai. Okay. That's why we are in a Chinatown. Okay. Okay? Tell me about this dessert. I think it's called bok kia. Bok kia. Yes, bok kia. Your Chinese is quite good. Eh? I see some black jelly. Yes, that's right. This is my favorite one. And then red bean. And the other? It's plum. It's like plum. Plum, yeah, yeah. And corn. Corn. Yes. And then silap. It's good when it's hot. You see, there is ice. Thank you. You see. Try. With silap. Don't be scared. You came here and you try. Really? Yes. How was it? I choose the right one. I can tell you, my chocolate mousse is better. Gelukkig zijn er niet alleen desserts in Chinatown. Ja, we zijn hier in Chinatown. Patai aan het maken. Sojaskeutjes erbij. Onze shallot erbij. Thai is very well known for many people. It's every taste, spicy, sour and a little bit sweet. And also when I mix it with the nuts. Peanuts like this, it will be more taste and more yummy. When you come to Thailand, you try Pad Thai, right? Yes. Zo is het. Als er één gerecht is dat je in Thailand moet gegeten hebben, dan is het Pad Thai. Alles begint met rijstnoedels. In deze fabriek worden ze gemaakt. Elke dag verandert hier 500 kilo rijst in rijstnoedels. Eerst wordt onze jasmijnrijst geweekt met water gedurende een drietal uren. En dan komt het hier in de ketel, wordt gemixt en hier krijgen we eigenlijk een vloeibaar mengsel van water en rijst. Aan dat mengsel wordt tapioca toegevoegd om alles goed te binden.
En dan gaat het vloeibare rijstmengsel doorheen deze stoommachine. Ik denk dat het ongeveer een minuutje, à twee minuutjes onderweg is. En dan krijg je eigenlijk die velletjes waarvan we die rijstnoedels gaan maken. Het hele proces lijkt industrieel, maar er komt nog flink wat handwerk bij kijken. Voilà. Nou, hier heb je zo'n vel. Kijk, en dit is dan eigenlijk de rijst en het vel. Elk velletje wordt zorgvuldig losgemaakt, zodat de noedels straks niet aan elkaar kleven. Alle vellen die worden één voor één nog een keertje losgehaald. Want op die grote rol ligt een kleine flinterdun laag olie. Dat is natuurlijk voor het plakken. Anders gaan die noedels allemaal aan elkaar plakken. Na een nachtje drogen worden de vellen gesneden en verpakt. De inpaksters kunnen bijna perfect inschatten hoeveel noedels er in een kilogram gaan. Nou, op het einde van de rit hebben we deze toch wel mooie ambachtelijke noedels die ongeveer een week houdbaar zijn en dan moeten ze op zijn. Het is voornamelijk belangrijk, deze noedels moeten niet meer weken in water. En je kunt ze gelijk opbakken voor een lekkere patai. En zelf patai maken, dat kun je leren bij chef Ian in de Isaya Cooking Studio. Ian, one of the most popular dishes of Thailand. Pad Thai. Tell me, what is Pad Thai? Basically, Pad Thai as the noodle came from China, and then we kind of like make it along to be our own version. So what you combine it, you can do Pad Thai with chicken or Pad Thai with prawn. So that's majority like the famous the protein that we serve with. So today we're going to do a Pad Thai with chicken. Every bite, we buy it dry. Yeah. What people need to do? They need to soak it in cold water. That's very important. Yes. Don't cook it. No, don't cook it. You soak it in the cold water. And then afterward, if you want it more al dente, right? So you don't blanch it, you cook it in straight into the wok. And then fry it up. Just fry it up. So shall we? To have a good sauce to go with pad thai, we started off with the fish sauce. Yes. Fish sauce is basically the juice that fermented from the anchovy, which will take a year to do. So it's really salty. And then we actually use for seasoning almost every dish in Thailand. Silacha, yes. Hot sauce. Then we have sour from the tamarind. Yes. And then we have sugar. Normal sugar. Normal sugar. Everything in the pot, you cook it, boil it, and become like. So this is the texture you're looking for. So we move to a wok station. Okay, then we're gonna go with the, you can help me. Noodle. Sometimes you have fine noodle, you have big noodle. Uh-huh. What's the different one? Each one actually had the different texture. So afterward you put the egg in. So you want the egg to coat the noodle. So now you have pad thai already. And then you add the bean sprout, dry shrimp. Gedroogde garnalen. Het is een ingrediënt dat in de Thaise keuken overal opduikt. Om te zien waar de garnalen vandaan komen, moeten we naar de provincie Chantaburi. Dit vissersdorp leeft van de garnalenvangst. Okay, so every morning the fishermen will go out with the little boats, so we get a shrimp that is very fresh every day. How long you put it in the sun? พี่ไว้ในตากแดดนานขนาดไหนอ่ะ3วันค่ะวันเนี้ยเข้าวันที่3เราตีได้3 days 3 days yeah because it has to be very very dry, that's why it can taste better and it can keep very longHow long you can? ไม่ไรแต่อยู่ในตู้เย็นน่ะดีที่สุด Okay, she said that if we keep it in the refrigerator, it can last for 2 or 3 years. Voor ze in de zon te drogen worden gelegd, worden de garnalen gekookt. Na 3 dagen drogen worden ze geklopt om zoveel mogelijk van de pel te verwijderen.
Best een vermoeiend werkje in een temperatuur van meer dan 35 graden. What's the price for 1 kilo dry? 1500 baht. That's a lot. Yes. Ongeveer 40 euro de kilo is echt mega duur. Because it takes 12 kilo of the shrimp to make only 1 kilo of this quality of dry shrimp. De garnalen worden gezeefd om alle vuil te verwijderen. En tenslotte worden de koppen en de pel eraf gehaald. Alles gebeurt met de hand. So this is the head and the tail. And then if there is the peel remains, they have to take off the peel by hand as well. Very delicate work, yes. Yes. How many she peel already in her life? เขาบอกว่าให้ยิ้มให้เขาซิสันว่า very long very long time and cannot count how many shrimp in de Isaya cooking studio geven de gedroogde garnalen smaak aan de pad thai van chef Ian. And now we have the sauce. If you need to cook for yourself, Ian, what's your favorite dish? I would do pad thai for lunch, seriously, because of a quick, fast. As you can see here, you have the dish already within 5 minutes. Yeah. So you have chili. Okay. Now we're gonna make spicy. Just a little bit. Why people in Thailand eat so spicy? It's really addicted. When you eat something spicy, you cannot stop, and you just keep eating. You can keep feeding yourself, and you keep sweating. And then there's something like, I guess this is how we like it. Even though it's really hot outside, like 41 degrees, and you're eating spicy food. Yeah. You know, no sweat, but there's a lot of sweat coming out. I really enjoyed it as well. This is my lunch for today. Yeah. No, I'm a little bit scared. No. Maybe it's more spicy. De pad thai is perfect. Alle smaken van Thailand zitten erin. Maar daar blijft het niet bij. Ian presenteert deze Thaise klassieker op zijn eigen manier. What I'm gonna do, I'm gonna put on the side here the lime extra. And then we have we serve it with banana blossom, which is banana blossom. Banana flower. Okay. You can eat banana blossom? Yes. You can eat the banana blossom and then top it with the thing again. So it's look again really healthy, but it's looking nice with the decoration, the side dishes. It's really nice. Crunchy, spicy, sweet, sour, and then you get a lot of texture. Salty from the fish sauce, you know, a little bit spicy from the sriracha hot sauce, and then you have sour from tamarind, and then on top that really fresh and refreshing with the lime juice when you squeeze it in. Yeah. Kavunka. Thank you very much for this experience. I think people in Belgium, they're gonna love it to make the pad thai. Om aan het einde van een dag vol streetfood helemaal tot rust te komen, gaat er niks boven een uurtje vissen. Ik heb er een sausje aan gedaan, jongen. Een beetje van die groene currysaus heb ik eraan gedaan. Je ziet dat ze erin bijten. Zalig. Ik had beet, man. Hij hangt eraan. Ik denk dat mijn harnaal eraf is, joh. Het is 8 uur in de ochtend. Op het strand van Rayong, zo'n 180 kilometer van Bangkok, komen de vissersboten aan na een nacht op zee. De hele familie helpt mee om de boten door de branding op het strand te trekken. En dan wordt de vangst aan land gedragen. Around 4 o'clock, he go to the sea and then he back here. Around 8. Tomorrow 4 p.m. he go again.
Is this dangerous on the sea? Because อันตรายไหมคะในทะเลพูดว่าอันตรายเปล่า If a heavy storm, big storm, they will not go. His grandfather, his grandmother tell him about how to in big storm. ครับคืนกวางจะฮุบแบบนี้เลยครับกวางจะฮุบนี่เราออกไม่ได้ Big wave, he cannot. De vangst van de dag wordt meteen verkocht in stalletjes naast de weg. Verser kan je je seafood niet krijgen. Tussen de verkoop door worden de voorbereidingen getroffen voor de volgende dag. He prepared the net for doing again tomorrow. How was the day today? He have a lot of fish. วันนี้ได้ปลาเยอะไหมคะได้ปลาบ้างไหมปลาวันนี้ไม่ติดเลยติดตะปูเพราะมันเป็นอวนปูโอเค have no fish because it is for crab only. And how many kilo he have today? วันนี้ได้กี่กิโลคะวันนี้ได้กี่กิโล3 กิโล3 kilo. Yeah. He thought today is better than other day because some day he got 1 kilo, some day he got 2 kilo. Not same. But today he got 3 kilos. Yeah. It's very hard working. Yeah, yeah. What was his best day? How many kilo? จับปลาเนี่ยได้กี่กิโลคะพี่10 กว่ากิโล Oh, ten kilo. 10 kilo. Yeah, กี่บาทคะ10 kilo. Thailand is een paradijs voor liefhebbers van vis en seafood. Hier mondt de Chantaburi-rivier uit in de Golf van Thailand. Het is een reusachtige delta waar het zoute water van de zee en het zoete water van de rivier elkaar ontmoeten, omringd door mangrovenbossen. In dit unieke gebied worden garnalen, vis en oesters gekweekt. In my country, yeah, we have a lot of oysters. Oyster, but I will say we have the best, but I think you're gonna say you also have the best. Yeah. Everywhere is the best, right? Yeah, but they have like the characteristic different. Oyster here is bigger than from other province. If we are compared between Chantaburi province and other province in Thailand. De volgroeide oesters zijn inderdaad indrukwekkend. That is 5 years. 5 years? Yes, 5 years, right? For this oyster, 150 baht. We hebben hier juist oesters uit het water gehaald van 5 jaar oud. De prijs, 1,20 euro. Maar wat telt is de smaak. En die is helemaal anders dan die van onze Zeeuwse oesters. Als ik nu de smaak een klein beetje zou moeten omschrijven van de oester, dan is die veel minder zout als bij ons. En dat komt natuurlijk ook, als je dat water hier achter ons ziet, wordt het een klein beetje, je hebt hier veel brakwater. Af en toe komt er wat zeewater bij. En dat komt omdat je hier midden in die mangrove zit. En dan heb je natuurlijk een hele andere smaak. En natuurlijk maken de Thai de oesters op hun eigen manier klaar. Met limoensap en gefrituurde ayam. En special with chili. Why chili? Because they are strong or not? Yeah, spicy? Yeah, the spicy. Thai, they try spicy. Okay, gonna try. Ik als trotse Zeeuw kan zeggen, we hebben lekkere Zeeuwse oesters. Maar ik moet toch even, deze zijn ook heel lekker. Aroidi. Aroidi. We varen verder door de rivierdelta en leggen aan bij een viskwekerij. Meer dan een steiger van touw en bamboe is het niet. Maar meer is hier ook niet nodig. This is all the sea bass. Sea bass. Sea bass fish, right? Or like many kind of sea bass or snapper. The fish is here from the beginning, like when he's like that. Small. And then you feed him, and then he's coming bigger and bigger. And after 2 years, then he can go to the market. Is this true like that? Yeah. It's like a good quality. They must to treat them very well. You will get like a good product, good fish, good quality, good meat. Yeah. Is this possible that I can feed them? Yeah, you can. Ani pa thu, right? What this is? Mackerel? Yeah, mackerel. The little one, the mackerel. How many fish? He said it's more than 500 fish. More than 500 fishes in this area? Yeah, since the small one, right, into bigger. And we are fit
to the fish, right? 20 kilo per day. Okay, yeah. Let's go. Yeah. One, two. Woo! Woo! Not enough. 20 kilo. Seafood en vis zijn een belangrijk onderdeel van het Thaise menu. Hier in Mahasai kun je dagvers inkopen doen op de vismarkt. Het stadje is de thuishaven van Pen, mijn gids voor vandaag. Voor we de markt optrekken, wil ze me graag de plaatselijke tempel laten zien. Okay, now we are at a Chinese temple. This is our main temple of our city. Everybody in this city will love to come here and will respect this place so much. This is like we call him like our father. Like sometimes we so stressed or have many things in our mind and then we go to temple and play and stay with ourselves. You go every day? No, not every day. We're not a monk. In Thailand doe je overal je schoenen uit als je binnen gaat. Dus ook in de tempel. Okay, firstly, as I told you, when we believe and when we feel good, we will donate money, and this money will help this temple to develop more. Then I'm gonna drop by myself. Yes, sure. This is good for you. Put here, and then this one. We grab the candles and flower. Okay. When I come here with my family, I always spend time here. You know why? I want to get a beautiful flower as much as I can. Because my dad always said, if you get a beautiful flower, it will be better for your future, for your good luck. And also for the lotus, you need one that straight as much as it can. Need to be straight for the better life. You can will walk forward in your life with very good thing. Good career, good family, good money. Everything for best luck, you know? Voor een mooie toekomst willen we met plezier een kaarsje aansteken en even mediteren. Misschien brengt het ons ook wel geluk op de markt. Die markt bevindt zich hier in Mahasai op een merkwaardige plek, midden in het station. De mensen wandelen hier rustig over de sporen of hebben een verkoopstalletje net naast de rails. Voor Pen is het de gewoonste zaak van de wereld. No, it's not dangerous. I even running here when I was like a little girl. And you know, when the train passed my home, I was just like. En dan arriveert de trein naar Bangkok. And they are on time, hè? Because it's 8 o'clock. Yeah, it's on time. Mensen beginnen met volle zakken eten in te stappen. Maar dan gebeurt er plots iets dat alleen in Thailand kan. Everyone stop. Elke ochtend en avond klinkt op openbare plaatsen het Thaise volkslied. En dan valt letterlijk alles stil. It's 8 a.m. And again, once again, you will see it at 6 p.m. Because this is when the song starts. We will stand still and that to show the unity of our country. It feels like we are one together. De Thai blijven me verbazen. Maar nu het volkslied is uitgespeeld en de trein naar Bangkok is vertrokken, kunnen Pen en ik de markt verkennen. En die heeft wel wat verrassingen in petto. What's this one? This is anchovy, pala, nogi. In Thai we call pala. You like it? No, it smells. Dit is echt zeer zwaar gefermenteerd en het ruikt enorm. I'm gonna not do. You like it? I like it, but not with the fish, only the liquid one. Okay, put in papaya salad. But not like can stand here and smell it all day. No. Khop khun kha. Een paar stalletjes verder vind ik wel iets waar ik mee aan de slag kan. Rode chilipepers. Een onmisbaar ingrediënt voor een echte Thaise curry. When you're shopping, a little bit bargain. For fun. Sometimes I know I will not get it, but I just want to do it for fun. You think I can make better curry paste than Thai people? I don't think so. Why? Because I love Thailand and I trust in my people. But I have the best recipe. But Thailand is a world kitchen.
So I think Thai still can do it better. Dat is een uitdaging die ik wel eens wil aangaan. Maar ik geef toe, als het op maken van curry aankomt, kan ik misschien nog wel iets leren van een Thaise chef. Ik ga te raden bij een van de absolute toppers. Chef Ton heeft op zijn 30e al 2 restaurants in Bangkok. In Le Doux serveert hij gerechten die geworteld zijn in de Thaise traditie. Maar de jonge chef heeft er een heel nieuwe interpretatie aan. Die aanpak leverde hem een plek op bij de 50 beste restaurants van Azië. Vandaag gaat hij me leren hoe ik een echte currypasta moet maken. De basis voor elk currygerecht. What's the difference between green curry and red curry? Yes, so basically the green curry, so everything that's green. Usually it's spicier and it's more aromatic. I'm gonna follow you. Yes. And you need to teach me. Okay. So when you make the curry, usually the order that you put in, yeah, you put in from the thing that the hardest. Okay. So the hardest for us and the wet thing at the end. Okay, we're gonna start. Okay, sure. So we put some lemongrass, put some the galangal as well for you as well. De kruiden die in een Thaise curry gaan, komen vers van de markt. Dit kraampje op de Otokor-markt is mijn persoonlijke favoriet. De basisingrediënten van de Thaise keuken, die vind je hier op deze weegschaal. We hebben koriander en eigenlijk wordt hier meer de wortel gebruikt dan het loof. Wat doen we met de korianderwortel? Snijden hem af. Gaan hem mooi fijn in stukjes snijden. En gaan we hem onder de rijst bakken of in een curry doen. Een van mijn persoonlijke favorieten is de galanga. Mooie organische vormen. Het is eigenlijk een soort jonge gember die vol aroma zit. Arroi? Arroi. Dan de nummer 1 uit de Thaise keuken voor mij persoonlijk is citroengras. Lemongrass. What's in Thai? Takrai. Takrai. Yes. Takrai. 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 Na het citroengras en de galanga voegen we de chilipepers toe. Ik gebruik mijn rode chili uit Mahasai. En Ton gebruikt uiteraard de groene chili. One question. This is not fresh one? No, this is the dry one, yes. Because fresh red chilies sometimes is too spicy. And the seeds inside, you need to remove or you can drop in? You can remove it. Usually I remove it, but some people put it together, but that it make the more thing spicy, more yeah? spicy, yes. Because the spiciness of the chili is in the seed. If you think this much is too much chili, so you put, instead of 4, you put 2. The best thing about Thai food is the complexity of the flavor, of the fresh earth, of the spices of the ingredient, and then if that is still there, so it doesn't matter if it's spicy or not. Put some the kefir, the skin. Okay, it's so, the skin of the kefir, yes. Because the skin of the lime, they are flat. Yeah, they're flat. The kefir is the ugly one, yeah. But it's more smell, you can smell. It's more smell. It's like okay. It's more aromatic. But that way, I see you put your hand like this. Is this for the chili? Yeah, for the chili, so it's not coming directly to my eye. Ah, okay. Sometimes it's quite painful. Yeah? I mean, yes. En dat het maken van een chilipasta niet zonder gevaar is, mocht ik al ondervinden. Want in alle eerlijkheid, chef Ton is eigenlijk niet de eerste Thaise chef die mij probeert uit te leggen hoe je een curry maakt. Maar de eerste poging in de mooie tuin van Chantaburi liep een klein beetje fout. Ik ga eerlijk zeggen, ik durf er echt niet van te proeven. Ja, kijk, ook bij hem piekt het wel in de ogen. Dus die chili, ik ben blij. Ik ga nog een klein beetje verder doen. Volledigheid beeld moet ik het overnemen, want mijn kok, mijn hulp is gewoon weg. Voor wie zich zorgen maakt, onze chef uit Chantaburi heeft de confrontatie met de curry overleefd. You okay? Okay. Ja? Yeah. Making green curry? Gelukkig is chef Ton iets voorzichtiger. En dus kunnen we aan de volgende stap beginnen. Next step? Next step, so we can put some of the shrimp paste. What is shrimp paste? Shrimp paste basically is made from it's in the shrimp family, yes. But it's very small. The fishermen just go out on the boat and then they skim it out from the top of the sea. So it's always floating on the ocean. And then so for me, in some of the toasted
cumin. Cumin. That's really nice with the flavoring. Yeah, so. I think I'm really happy because my result is very good. Yes, the result, your result is very good. The color is very nice. And we get the fresh one. So we can put it in some sample on. Maybe I can come to work here. To learn. I mean, yes. So, red curry, green curry. Done. Aloy. Aloy, yes, Aloy. Nu ik een currypasta kan maken, kan ik met een gerust gemoed weer naar huis vertrekken. Maar om onze reis door Thailand in schoonheid af te sluiten, gaan we nog één keer naar de markt. Deze avondmarkt in Rayong is typisch Thais. Alles wat je hier vindt is ultravers en je kan hier ook meteen alles proeven. En niet alleen culinaire avonturiers komen hier aan hun trekken, ook van een simpel worstje maken de Thai een klein kunstwerkje. Dus ik ga dat even proberen. Ik denk wel dat me dat gaat lukken. Maar ik moet toch een klein beetje laten zien dat ik ook een beetje kan koken. Hè? Dus... Het gaat me volgens mij lukken. Oké? Very good. Thank you. In het midden van de avondmarkt vind je dit kantoortje. Het is niet alleen de plek waar de eigenares van de markt zit, er staat ook een erg belangrijk attribuut. De weegschaal die hier voor me staat, is het belangrijkste van heel de markt. En waarom? Als je een kilo bananen gaat kopen of een kilo vlees, kun je dat hier nawegen op deze weegschaal. Maar stel je voor dat de verkoper niet eerlijk geweest is, ja, dan weet ik 100% zeker dat deze lieve dame na de verkoper toe gaat en zal uitleggen dat hij volgende dag niet meer moet terugkomen. Gelukkig is dat maar zelden nodig, want de Thai die hier staan verkopen hun waren en gerechten met veel liefde en warmte. Voor liefhebbers van lekker eten is hier rondwandelen een absolute topervaring. Het is varkensvlees wat eigenlijk gekookt is, tot het mooi gaar is. En volgens mij in een bouillon, en die bouillon die lakt er eigenlijk gewoon om. I want to try. Heel lekker. Je zou denken dat het heel droog is. Maar het is echt heel mooi sappig. En ja, ik moet altijd zeggen als het lekker is, Aroy Di. Aroy Di. Het is lekker. En dat is wat het enige Thais dat je moet kunnen spreken om hier een fantastische tijd te beleven.